voor de derde keer. Nou, dit keer de favorieten. En ja, ik zal zeggen, laat ik snel beginnen. Dan ben ik er snel doorheen, snel klaar. En dan kan ik weer de laatste twee filmpjes opnemen. Dat is zeg maar wat ik nog moet testen. En opgemaakt. Dus op dat betreft, heel snel doorheen. Ik zal gelijk mijn eerste favoriet laten zien. Dat is deze glas. En die hebben we bij de IKEA gehaald. Het is in principe een bierpul, maar omdat ik genoeg moet drinken, zo'n kleintje Jason ding die je bij de Xenix kon halen, die was te klein. Ik heb nog een hele grote kunststof, die was ook te klein. Nou, toen hebben we deze maar gehaald. En super, dit rietje heb ik gekregen van mijn man. Ik kan me niet vragen hoe die eraan komt, weet ik ook niet. Maar ik vind het een perfect ding. Ik zal het even wat inzoomen. Kijk, ja, hij is een beetje vies, maar dit is de Slimmy limonadesiroop zonder suiker en dingen. Zo, even gelijk een slokje genomen. En dan ga ik gelijk over naar de favorieten. Deze is, weet ik niet, bijna leeg, zoals je kan zien. Deze gebruik ik heel vaak. Is een pompje. En dan kan je pompen op het watje en dan kan je nagellak eraf halen. Dat is een perfecte ding. Deze is altijd zonder aceton. Ik heb ook met aceton, dat is speciaal voor de glitternagellak als ik die gebruik. En ja, dan kan ik het even erop laten weken, het watje en dan een beetje foliepapier. En dan klaar. Dan heb ik twee eyeliners van Catrice. Dat zijn deze twee. Een zwarte. Dus je ziet, je hebt niet veel voor nodig. Als je kan zien, er zit een deukje in. En die zet ik dan zo neer. Dan drogen ze niet snel uit. Die ook. Voor een hele zachte look. En dat doe ik dan met mijn allerfavoriete kwastje die er is. En die ga ik even zoeken, want dan moet ik even uit beeld weer. Deze. Die kreeg ik zeg maar bij de eyeliner van Max. En ik vind het een heel fijn kwastje. Je kan er een hele dunne lijntje doen. Je kan er zelfs mee tightlijnen. Dus ja, deze en deze. De perfecte combo. Daar gaat er één uit. Ik weet alleen niet welke van Catrice. Maar dan moet je even kijken. Er is dus, kijk even bij andere blogs. Silly Seal Seal. Die heeft welke weg gaat. En nog meer. Dat is de enige dat ik weet. Voor mijn wenkbrauwen. Ja, daar heb ik er een aantal. Nou, dat was die ene van Soap & Glory. Dat is deze zeg maar. Van de eyeliners nog. Deze van 07. Perfecte. Nou, deze doe ik als ik zeg maar met poeder doe. Kijk, zoals je kan zien, die donkere is al heel erg. En deze ook. Deze doe ik meer hiervoor en die andere daarachter. En ja, ik gebruik ook wel eens dit kwastje. Die erin zit. Gewoon een perfect kwastje en een heel klein pincetje. Misschien wel leuk voor op vakantie. Ja, dat is gewoon de perfecte combo die er is. Deze drie. En soms gebruik ik ook alleen deze. Dat heb ik nu ook gedaan. Als ik niet echt te zwaar op wil doen, dan is dat perfect. Het volgende is deze. Dat is de blush van Max, een oude. Dit is blush highlighter. En dit is 032 Rosewood. Ik weet niet of we ze nog hebben. Maar dat is deze. En er zit daaronder zeg maar een spiegeltje en nog zo'n sponsje. Ideaal. Het volgende is zeg maar deze vier paletjes. Die zaten in een koffertje.
Dat zijn hele goedkope oogschaduwtjes. Heel erg gepigmenteerd. Ik weet niet of het kan zien. Ik heb het nu ook gebruikt. Ik weet niet of je het goed kunt zien. Kijk. Dus deze heb ik een heel klein beetje hier in de hoek gedaan. En deze heb ik hier boven en hier in de hoekje gedaan. En in mijn crease heb ik een iets andere kleur gedaan. En dan ben ik vergeten te pakken. Maar die is van Catrice. Dat is een hele beetje move it. Hij lijkt een move it of zo. Ik durf het niet te zeggen, maar kijk of ik het beneden neer kan zetten als ik het niet vergeet. Dus die. Deze lipstick heb ik nu op. Dus ja, deze is van Paris. Die heb ik een keer ergens gekocht, maar ik durf niet meer te zeggen waar. Mijn excuus voor degene die daarom vragen. Ik weet het echt niet meer. We waren op vakantie ergens. Ik geloof ergens in de Achterhoek. En toen gingen we een rondje rijden. En toen kwamen we in een dingen winkeltje. Teddy? Toddy? Ik weet het niet meer. Deze spons is ideaal voor me. Soms af en toe voor mijn concealer. Als zeg maar met mijn korstje niet helemaal lukt, dan kan ik nog altijd een beetje deppen, zeg maar. En dan de Ultimate Color Glamorous Me 230 van Catrice. Dat is een paarse. Dat vind ik een hele fijne. En hij ruikt zo lekker. Ik weet niet wat het is, maar het is echt zo zoet ruikt hij. Dat is een ideaal kleurtje. Deze heb ik ook best wel vrij vaak opgehad. Ook een heel gaaf. Kijk of het kan zwartje. Kijk. Dat is deze kleur. Die paarse. Ik ook even zwartje. Dat is die. Dat vind ik een hele subtiele paars, moet ik zeggen. En dit is die roze. Dat is deze. Dat is degene die ik nu op heb. Die lijkt heel erg roze, maar dat is die niet. Zit er net tussenin. En dan heb ik ook deze heel vaak gebruikt. Die van de Primark. Een hele fijne voor 2 euro. Een heel erg nude kleurtje. En heeft hij nog een naam? Nee. Hij heeft geen naam. Het heet gewoon lipstick. Het ziet er zo uit. En ja, ik vind het hele fijne lipstick. Blijven lang zitten en niks op aan te merken. Het is een heel fijn nude dingetje. Dat doe ik dan samen met deze lipgloss. Kijk, past bijna bij elkaar. Deze is een stuk lichter dan deze. Maar het is een hele fijne combo, moet ik zeggen. Dus ja, ik leer ook nog eens wat van andere bloggers om het gewoon te kunnen matchen en doen. En ik pak weer even mijn doek om het eraf te vegen. Dan kan ik het straks weer eraf wassen. Dat is die. Mijn bronzer is Make Every Day. Make a Happy Day. Make Every Day a Happy Day. Dat is van Jip en Janneke. Dat is deze bronzer. Zoals je ziet kan ik hem best wel vrij gebruiken. Vandaag niet. Maar het is een hele matte bronzer. En dat is nu met dit weer heel erg. Tara Bronzing Powder. Kijk, ik denk niet meer dat ze hem hebben. Want dit is vrij lang geleden dat ze deze hadden. Dus misschien dat ze een ander hebben. Maar je kan kijken. Ik durf het niet te zeggen of ze het nog hebben. En dan heb ik een shimmer powder. Dus dat is shimmer powder, maar ik vind het meer een highlighter. Ik gebruik het meer als highlighter. En dan doe ik het soms wel eens hier of in mijn ooghoek. En gewoon hier. Ik heb hem nu ook op. Ik weet niet of je het kan zien. Ja, hier. Het is gewoon een hele fijne highlighter. Hij lijkt heel erg op die van MAC. Soft and Gentle.
moet ik zeggen. En ja, qua structuur lijkt hij er ook wel heel erg op, moet ik zeggen. Kijk. Zie je? Alleen van Mac is die denk ik een stuk groter dan deze. Dus ja, deze is gewoon van de Douglas. Ik durf niet te zeggen hoeveel die was, maar dit is Douglas eigen merk. En er zit ook tussen de 4 en de 5 euro in. Wil ik vanaf weten, durf het niet te zeggen. Dus ja, deze, die vind ik heel erg fijn. De kast die ik gebruik is deze, die ik heel erg fijn vind. En dan heb ik nog een paar andere kwasten. Die ook in mijn favorieten zitten. Dat is deze. En deze, zeg maar. Deze twee. Deze. Deze. Deze momenteel. En deze. En natuurlijk moet hij weer ervan afvallen. Deze. Dit zijn in ieder geval mijn go-to favoriete kwasten nu. Die andere moet ik nog testen. Deze zeg is voor de foundation, maar ik denk dat deze gaat gebruiken voor maskers op te doen. Dus dat lijkt me wel ideale kwast daarvoor. En mijn lichten vallen uit. Hoe kan dit nou? Even een ogenblikje. Goed, om even goed even in orde te stellen. Ik zit nu buiten, want we hebben nu in het hele flat storing. Dus dat moet ik weer hebben. Dus ik wilde dit filmpje wel heel graag afmaken. Misschien dat ik daarna even beeldjes kan maken van het balkon. En in ieder geval, ik weet bij God niet meer waar ik gebleven ben. Dus mijn excuus. Ga ik nu maar gelijk door met deze. Dit is de Spirit Spray. Spirit sponsje. Moet je even nat maken, net als de Beauty Blender. En dan kan je heel netjes al deppend je foundation opdoen. Ik vind hem heel erg fijn. Maakt ook heel erg makkelijk schoon. Zoals je ziet, dit hou ik wel heel erg goed bij en heel erg schoon. Dus bij deze, dus als je lawaai om je heen hoort, sorry daarvoor. Maar ik ben buiten. Mijn batterij is ook bijna leeg. Ik bouw als een stekker. Ik ga even kijken. Ik kan echt geen stroom meer krijgen. Dus jongens, mijn excuus ervoor. Ik ga heel snel door. Deze is ook momenteel mijn favoriet. Heel erg perfect. Deze voor onder mijn ogen. Mijn batterij knippen. Dus sorry dat ik echt heel snel er doorheen ga. Mijn Prime & Fine voor ogen. Concealer van Catrice. Clinique mascara. Jelly Pompon heb ik ook heel vaak gedragen, zoals je aan het punt kan zien. Deze twee gebruik ik ook momenteel heel erg vaak. En deze ook. En deze heel erg. En deze. Dus op deze manier, mijn excuus, ik kan er echt niks aan doen. Dus sorry daarvoor. Ik vind het heel erg jammer. Probeer in ieder geval hieronder comments achter te laten. En duimpje omhoog. En ja, abonneer je. En ik zie jullie gauw. Ik had nog een paar filmpjes op moeten nemen. Ik weet niet hoe ik dat moet doen. Maar dat komt binnenkort wel. Dus ja, jongens. Mijn excuus. Ik kan misschien nog heel even filmen van het balkon. Maar ik denk ook niet dat dat juist is. Dus jongens, neem me niet kwalijk. En ik zie jullie gauw. Doei.